Ik ben naar de kerk gekomen omdat ik een scheiding had aangevraagd. En ik had mijn koopwoning te koop gezet. En mijn man die kwam al naar de kerk. En die had tegen mij gezegd van, als je met me meegaat naar de kerk, dan zal ik de scheidingspapieren ondertekenen. Dus met die idee ben ik dus eigenlijk naar de kerk gekomen. Ik ben niet naar de kerk gekomen om andere redenen, nee, echt speciaal van, als ik kom, dan zal mijn man de scheidingspapieren ondertekenen. Dan zou ik mijn leven kunnen gaan leiden. Zou mijn man een betere leven hebben samen met mijn kinderen, omdat ik voelde me niet meer goed genoeg. Ik was dus eigenlijk een beetje moe geworden van al het jaar strijden. Mijn kracht was op. Dus, en ik wilde niet langer meer doen alsof. Het probleem was depressie, verslaving, slaaploze nachten, ongeneeslijke ziekte. Ik heb poging gedaan tot zelfmoord. Vooral na de geboorte van mijn zoontje was het zo erg dat mijn man niet eens durfde mij alleen met hem achter te laten. Omdat hij bang was dat ik iets zou doen omdat ik mezelf niet was. Dus vandaar. Dus het ging echt heel slecht met me. Dat ik op den duur dacht van, ik wil niet meer leven, ik wil dood. Ik wilde echt dood, ik wilde niks meer. Ik wilde niks meer, ik kwam niet meer uit bed, ik douchte niet meer, ik deed niks meer, niks. Ik wilde alleen maar dood, alleen dat was mijn enigste wens. Nou, ik ben zelf katholiek opgevoed, zeg maar. En in de periode dat ik me zo slecht voelde, ben ik ook naar de kerk gegaan. Want ik dacht, maar toen ik daar binnenkwam, werd ik zo slecht, zeg maar, ontvangen. De woorden die ik kreeg, voelde ik me zo naar. Toen dacht ik, zelf de kerk is niets meer. Dus ik ben toen met mijn man gekomen bij Diergaarde Singel. En wat ik zei, mijn doel was niet om iets te doen. Maar het sprak me zo aan. En wat het mij het meeste aansprak was dat ik huilde. Terwijl ik had echt al in jaren niet meer gehuild. Want ik kon niet meer huilen. Ik was zo bitter dat ik niet meer kon huilen. En tijdens die dienst heb ik alleen maar gehuild. Die dienst duurde misschien 1,5 uur of zo. Ik heb geen woord van begrepen van de dienst. Maar het sprak me zo aan en het deed me zoveel dat ik alleen maar heb gehuild. En na de dienst zei ik tegen mijn man van, ik heb ook begrepen dat ze een Nederlandse kerk hebben. Ik wil daar een keertje gaan, want dat spreekt me dan, dat zou ik dan beter kunnen verstaan. En toen zei mijn man van, je zou toch maar 1 keertje komen? Ik zeg, ja klopt, maar ik wil nog een keertje naar de Nederlandse kerk. Dus zodoende ben ik gekomen, maar ik had niks met het geloof, want ik kende de Bijbel niet echt. En toen ik dus naar de kerk kwam, wij zijn eind februari zoiets in de kerk gekomen. En ik leerde dus over het geloof, dat je je leven kan veranderen. Dat je niet zo hoefde te leven met die depressie, met de pijn, met de verdriet. En ik dacht, hoe dan? En ik hoorde zoveel getuigenis van de mensen die depressie waren, die verslaving hadden. En toen dacht ik van oké, als dit het is, als hier echt mijn leven kan veranderen, dan wil ik wel leren hoe ik ook zo mijn leven kan veranderen. En zodoende ben ik dus eigenlijk begonnen. Ik kwam toen dinsdag naar de kerk, woensdag, vrijdag en zondag. De gebedsketting? Ik begon de gebedsketting te volgen, vooral omdat ik zo bitter was. Dacht ik van, ik kwam elke dinsdag kwam ik mijn hart laten zalven. En toen kwam de campagne. Want daar, ik wilde niks materieel. Want ik had een auto, we hadden een koopwoning, we hadden een redelijke leven. Maar toen ik hoorde van al die mensen, van de vrede wat ze hadden, de rust. Toen dacht ik van dat wil ik ook. Dat is het enige eigenlijk in mijn leven dat ik zou willen. Want voor de rest, al die materiële dingen, mooie kleren, auto's, dat had ik. Maar dat maakte mij niet gelukkig. En dat was mijn masker. Ik droeg me goed,
om aan de buitenwereld te laten zien van dat het goed met me ging. Terwijl het ging helemaal niet goed met me. En toen dacht ik van ja, als ik hierdoor mijn leven kan veranderen, mijn innerlijk, dan wil ik dit echt wel ook binnenin mij ontvangen. En ik weet dat ik een schrift heb genomen en toen was pastoor Bruno er en die zei een dag een dienst van, als je vandaag thuis komt, pak een spiegel en kijk. Maar hij zei, kijk niet, maar kijk echt naar jezelf, wie je bent. En dat heb ik de eerste keer geprobeerd, het lukte niet, want ik durfde niet vooruit te komen wie ik was. Dus dat heeft echt even een aantal weken geduurd voordat ik mezelf, eerlijk tegen mezelf kon zijn. En toen ik eindelijk eerlijk tegen mezelf kon zijn wie ik was, wat voor vrouw ik was, wat voor monster ik eigenlijk ook was, in huis, naar mijn man toe. Ja, toen dacht ik van nee, dit wil ik niet. Maar ik moest ineens gaan leren mensen vergeving vragen. Ik moest gaan leren anders praten. Ik moest gaan leren mijn mond dicht te houden. Dat was het. En toen dacht ik van nou ja, ik wilde toch al dood, dus ik heb er alles voor over om het te doen. En zo ben ik dus eigenlijk stap voor stap gaan strijden. Toen kwam de vaste van Daniel. Bijna ergens tegen december zo. En daar heb ik echt mezelf gegeven. Ik stond midden in de nacht op. Ik sloot echt mezelf af, ook op mijn werk. Ik weet nog dat op mijn werk, iedereen vond me ineens vreemd, raar. Thuis stond ik echt elke dag op, ging ik bidden. Ik wilde echt, ik had echt zoveel dorst. Ik verlangde echt zoveel naar God. Ik verlangde zoveel naar die vrede dat ik hoorde van de mensen hier zei. En dat ik niet kende. Ja, ik was bereid om alles, maar ook echt alles voor te doen. Om gewoon die rust. Ik wilde rust. Ik wilde niet meer zijn wie ik was. Ik was moe van. Dus zodoende. Ik weet nog, ik stond op. Ik ging altijd in de woonkamer bidden. Want beneden anders zou ik herrie maken. En het was zo speciaal. Het was zo die vrede dat ik kreeg. En ik had niemand meer nodig om me goed te voelen. Die zekerheid wat ik in me had, dat ik wel geliefd ben. Dat ik niet iedereen hoef te behagen. Dat ik er mocht zijn. Nou ja, wie is Elsa vandaag? Ik heb blijdschap. Ik wil alles behalve dood. Dat is echt het laatste waar ik nu aan denk. Ik heb zoveel vrede in me. Ik weet hoe mijn gezin te onderhouden. Het belangrijkste in mijn leven is echt die vrede. Die vrede wat ik heb. En al heb ik, we hebben weer een auto en dit en dat, maar dat is allemaal niet meer belangrijk. De kleding is niet meer belangrijk. Het interesseert me nu niet meer of het nou wel een merkje erop staat of niet. Als ik het leuk vind, ik draag en ik ga. Ik maak me niet meer zorgen om anderen. Om anderen te behagen? Ja, om anderen te behagen. Nee, dat doe ik niet meer. Ja, ik ben echt, kan zeggen vandaag dat ik echt een totaal andere vrouw ben.